Ik krijg een commando en dan druk ik A. Trek! Trek! Wat gebeurt hier allegaar? Ja, wat gebeurt hier? Een heel veel knallerij. Hè? We zijn hier aan het oefenen. Van de jagers die komen hier te oefenen. Te zitten op kleidoen. Kleidoen, dat zijn kleine pontjes die er ook op machine voortworpen worden. En de jagers die maar proberen die kleidoen pontjes kapot te zetten. Ja. Dan zorg ik ervoor dat de squaddeltjes voortgaan en dan gaat de schutter iemand proberen te rijden. Dat is de bedoeling. En hoe moeilijk is dit? Oh, je moet goed opletten. Ik was hier in Steen en op deze maand is die 1977. Toen drie jagers die zeiden, hey, Simmers kennen wij eigenlijk, ik wil eens wat doen. Kunnen we een baan oprichten? Nou, het zat wel, hij is hier begonnen met een kleiderbaan. Het was echt voor jagers opzetten in het begin. Nu is hij dus echt van sportschutters. Maar ja, zij is groeit. En die man die wil steeds terug in. Zo ben we er al in rollen. Jo. Die wie raak. Ja, klopt. Had ik niet verwacht. Het liep het net zo moeilijk zo. Wat zei je? Het liep het zo net zo moeilijk. Nee. Wat is geheim? Raakschieten. En hoe doe je dat? Nou, proberen zo goed mogelijk te richten. En meer is het niet. Maar vertel even het echte geheim. Het echte geheim? Winnen willen. Dat is ook belangrijk. Dus de moest gewoon zo voel als wat wezen. Ja. En dan gewoon goed richten. Goed richten. Zo klinkt het net zo moeilijk. Nee. Ik zeg soms wel eens, je moet een kleidoos miszetten om te rijden. Dat is wat raar. Maar ze is het in wezen wel. Want die kleidoen die zitten dus hoe het was al van die oor. En je moet een doogje, maar dan moet je weer maken en je moet het voorhouden en dan moet je zitten. Als je op zo'n kleidoos zit die het zak wordt en je zit precies op plak, weet je nog hakken, dan zit je erachter. Want die kleidoos wordt trouw, dus je moet het geweer optrokken en dan in de beweging maar je voorbij en zitten. Kleidoos zitten is echt nog iets van slavende sport. Maar wat is hier zo verslavend door dan? Nou ja, het rijden, de snelheid, er zit spanning in. Dat zie je aan alle kanten, ja, toch wel dat het doet. En het is een mooi spultje. Hè? Je bent van de straat af. We zitten hier gewoon en je doet je wat. Yo.